uiteindelijk, toen zit ze op een transparante plaat, dat is een caps. Dat filmt nog niet qua geluid. En dan zit er vervolgens naar boven. En ja, als we door in een waterbak komen, dan dempt dat. Als we tegen een staal aangeven, is dat een enorme knal. Wielren, die willen gewoon winnen. Jan en Maria Simon. En Jeroen Kokkelkoren en Jenny Meesen. In de jaren 70 en begin jaren 80 zijn die natuurlijk altijd wel in de race geweest om de Oude Limburger te winnen. Waarom toen? Ja, nou, heb je gewoon een zustal dat bij beren sterk is. Ja, die scheden de sterren van de hemel. En op een gegeven moment is dat weer weg. En dan moest het weer opnieuw opbouwen. Dat is toch dat is niet zusman gewoon bij elkaar zetten. Dat is gewoon een proces. En psychologie speelt dat met? Absoluut, absoluut, absoluut. Men moet gewoon aan elkaar gewend zijn. Men moet ook vertrouwen in elkaar hebben. Want dat geeft zich dan ook weer rust. En dan kan ze weer concentreren. En dan kunnen ze met elkaar in een cadans. Nou, en dan kan het lang gaan duren. Ook een grote schutterie, die van Wielren, Sint Maternus. Overigens opgericht in 1497. En dat geloof ik, dat geloof ik nu wel. Ja. Want Wielren waren een vrije rijksheerlijkheid. Dat wil zeggen, die waren direct horig aan de keizer van het Roomse Rijk. En die hadden eigen wetten en eigen mogelijkheden. En ja, dan kregen we ganz andere... Die hadden de religiestrijd in de 80-jarige oorlog niet nodig. Nee. Nou ja.